Als 14-jarige jongen heb ik binnen Harold Lense Keukens het vak mogen leren en in 2018 ben ik voor mezelf begonnen hier in dit mooie Wansum. Ik doe dit niet alleen, we doen dit samen met een fantastisch team van verkopers, werkvoorbereiders en monteurs. En samen met jullie, want samen met jou maken wij die fantastische droomkeuken. De keuken is de verbindende factor in je huis. 's Ochtends een ontbijtje, een krantje, croissantje, gezellig eten met familie, een welverdiend wijntje aan het einde van de dag. Wij geven jouw keuken alle aandacht en liefde die het verdient. Het gaat niet om het mooiste op maat gemaakte kastje of de beste en nieuwste apparatuur. Het gaat erom wat jouw droomkeuken te bieden heeft. Uitgebreid ontbijten, lekker dineren in de keuken of een wijntje of een espressootje. Daar gaat het om in het leven. We zijn niet grensverleggend omdat we maatwerkkeukens verkopen. We zijn grensverleggend omdat we verbinding creëren.